Gefeliciteerd, Jutta. Ja, dank je. Wat ging er vandaag goed waar je gisteren zo ontevreden over was? Ja, ik voelde me gewoon meer mezelf als ik hem neerzet, dat ik gewoon gelijk druk en ik kon gewoon lekker schaatsen en gisteren gewoon niet. Ik zat er gewoon helemaal niet in. Het ijs was heel hard. Ik zette hem neer en hij was gewoon weer weg. En ben ik gewoon niet gewend. Normaal ben ik heel erg van de timing en ik zet hem neer. En ik voel gewoon heel erg waar die staat. En gisteren gewoon totaal niet. En ja, daardoor ging ook wel een beetje alles mis, denk ik. En vandaag niet. Vandaag voelde ik me gewoon goed. En kon ik gewoon versnellen en kon ik gewoon diep zitten. En ja, dat stopt. Ja, terwijl je eigenlijk nauwelijks sneller bent dan gisteren. Is dit dan in de omstandigheden? Ja, iedereen rijdt veel langzamer vandaag. Dat zie je ook bij de mannen. Die rijden gewoon meer dan een half seconde langzamer. En ik rijd gewoon sneller dan gisteren 2 keer. Dus dat is gewoon, ja, dat is een goed teken. Ja, dan ben je nu voor het eerste keer sprintkampioene Europees. Ja. Hoe voelt dat? Ja, goed. Ik wilde deze heel graag, dus ik ben heel blij mee. Ja, die is gewoon in je verzameling dan, hè? Ja, zeker. En nu sta jij zojuist met 4 Nederlanders op de hoogste plek. Geeft dat nog een bijzonder gevoel, dat jullie het als Nederland zo goed doen? Ja, nee, we hebben natuurlijk Nederlandse wedstrijden gehad, dus ik had er eigenlijk niet eens zo erg naar gekeken. Want ik dacht gewoon van, ja, vorige keer was dat ook zo, dat je met alleen maar Nederlanders staat. Maar nu zijn we natuurlijk op een EK en dan staan er alleen maar Nederlanders op nummer 1. Ja, dat is natuurlijk goed. Dat is gewoon goed. Hoeveel waarde heeft deze gouden plak voor jou? Ja, wel veel, want zoals ik al zei, deze had ik gewoon nog niet. Dus mijn 2e EK sprint en vorige keer werd ik 4e. En nu wilde ik natuurlijk gewoon heel graag de winst behalen. En ja, dat is gelukt, dus heel veel. Dit is de eerste wedstrijd van 4 wedstrijden in de bubbel. Hoe bevalt dat voor jou tot nu toe? Ja, goed. Ja, zoals je ziet. Ja, nou ja, dat kan ik begrijpen natuurlijk. Dit is de eerste. Duurt bijna nog een maand. Zie je daar tegenop of denk jij nu? Nee, helemaal niet. Ik doe gewoon wat ik moet doen in de bubbel. Ik ga trainen. Ik zorg gewoon dat ik alles uithaal wat erin zit. En ja, ik doe gewoon wat ik moet doen. Gisteren zei jij tegen mij van, nou ja, ik ga vol voor de winst en met minder ben ik eigenlijk niet tevreden. Ben je dan vandaag nu ook tevreden of zie jij toch... Nee, zeker. Tuurlijk, joh. Als je wint, ja, dan kan je natuurlijk niet ontevreden zijn. En ook omdat ik vandaag gewoon wel weer lekker schaats. Dus ik voel me gewoon goed en ja, dan ben ik gewoon tevreden. En dan op nu naar de World Cups. Ja. Dan heb je natuurlijk nog net even iets meer internationale concurrentie. Ja, dat denk ik wel. Dat zullen we zien. Dat zullen we vanzelf zien. Denk jij nu, kom maar op, die kan ik hebben? Nou, ik denk meer, ik ga gewoon voor mezelf goed rijden. En wie er in de buurt kan komen of wie het me moeilijk kan maken, dat zie ik aan het einde van de finish. Dankjewel, we gaan het zien.